Dit is eigenlijk zo uniek, dat willen we eventjes zo laten. En wat is er dan precies, kun je nou eens vertellen wat er dan precies uniek is aan wat ik hier zie? Want ik zie die rij huizen, dan zie ik een slootje en dan zie ik een weiland, hè? Ja, dat klopt. Dat is wat ik zie, toch? Ja, dat klopt. Simon Mulder, je bent statenlid voor D66 hier in Noord-Holland. We staan aan de rand van Zunderdorp, letterlijk de rand, hè? Nou zijn we met z'n allen in ongelofelijke woningnood. En is dit nou precies een plek waar we eigenlijk prima een paar huizen kunnen bouwen, toch? Als het aan mij ligt, liever niet. En waarom niet? Nou, omdat allereerst Zunderdorp is supermooi. Ligt aan de rand van Amsterdam en ligt midden in BPL. Dat is beschermd landschap. Beschermd landschap? Ja, voor Noord-Holland. Dus dat betekent dat we hebben gezegd van, goh, dit is eigenlijk zo uniek. Ja. Dat willen we eventjes zo laten. En wat is er dan precies? Kun je nou eens vertellen wat er dan precies uniek is aan wat ik hier zie? Want ik zie die rij huizen, dan zie ik een slootje en dan zie ik een weiland, hè? Ja, dat klopt. Dat is wat ik zie, toch? Ja, dat klopt. Nou ja, je ziet hier dat hier soort van, dit zijn allemaal agrarische landen. Ja. Maar daar zit meestal, dit is inderdaad qua landschap, omdat je zegt van, god, dit is een dorpje wat vrij uniek ligt. Klein dorpje wat is gebleven vlakbij Amsterdam. Ja, maar heel even heel... gewoon heel veel meer. Want ik hoor nog steeds niet echt wat nou uniek is aan wat ik hier zie. Nou ja, wat je kan zien is, je ziet gewoon de wijde omgeving, zie je gewoon dat het vrij mooi uitgebreid landschap is. Ja, maar ik zie gras en ik zie een slootje. Of ben ik nu, sla ik het nu plat? Zie ik iets mooier? Moet ik hier iets uniekers zien? Want dan moet je me wel vertellen. Nee, ja, het soort van, wat je ziet is, dit is een oud dorpje waar met een agrarisch dorpje vlakbij Amsterdam. Ja. Wat je niet zomaar, vind ik, zomaar kan verder bouwen. Ja, nee. dat is wat ik vind. Dat vind ik het landschap, dat vinden wij met Noord-Holland. Ja. Waarvan we zeggen, goh, we kunnen dit voorbouwen, maar willen we dat? Nee, sommige stukjes willen we graag behouden. Nee, maar wij zitten natuurlijk in een enorme gierende woningnood. Ja, dat klopt. Dan zou je kunnen zeggen, het nieuwe plan van Taco van Hoek, straatje erbij. Hè? Nou, dit lijkt mij toch prima plek om er in ieder geval een straatje bij. En zo hebben we er tal van in Nederland. Doe je hier een straatje bij, doe je iets verderop dat gras laten beginnen. Hou je nog steeds wat jij zo uniek vindt, maar heb je er wel een straatje bij. En lossen we met z'n allen de woningnood op. Nou, wat Taco heeft gezegd over dat straatje erbij, dat vind ik best wel het is een prikkelend voorbeeld van Taco. Maar de vraag prikkelend, is... Prikkelend? Het is, ja, ik vind het interessant wat hij heeft gezegd. Want ja, je zou inderdaad kunnen zeggen, goh, we gaan overal een straatje erbij bouwen. Maar dan sla je het wel plat. Niet overal kan je een straatje bij bouwen. Maar hier wel. Bijvoorbeeld hier zegt Amsterdam en ook Zunderdorp, zou het waarschijnlijk niet willen dat hier zomaar een straatje bij wordt gebouwd. Nee, maar je bent van de provincie, je bent statenlid, je zit in de coalitie. Dit is dan, geloof ik, bijzonder provinciaal landschap. Mm-hmm. Nou, maak het dat stukje, dit reepje dan maar even iets minder bijzonder provinciaal landschap, zou ik zeggen. Nou, ik zeg gewoon dat we eerst moeten gaan kijken van, goh, zijn er nog plekken waar we kunnen gaan bouwen voordat we in dit landschap gaan bouwen. Dan moeten we ook niet even wakker worden, want dan zien we het dan wel. We weten nu al, we kunnen op onze klompen aanvoelen dat het niet lukt. Kijk wat er allemaal gebeurt om ons heen. We hebben stikstof, rentestijging, grond is duur, bouwstof wordt duur. Maar dat los je niet op als je in het groen gaat bouwen. Hè? Nog beter, dat wordt meer. Nee, maar... Want bijvoorbeeld als je gaat zeggen dat je zegt van, goh, ik ga in het groen bouwen, dan heb je qua voorzieningen opeens ook veel meer nodig. Nee, helemaal... Dit is misschien een slecht voorbeeld, dit is zeker maar bijvoorbeeld... Nee, wacht even, want nou ga je de mist in, want dit is helemaal niet waar je dan voorzieningen moet. Dit is juist het idee van straatje erbij, namelijk je trekt er één straatje bij het dorp. Nou, dan verlies je een klein stukje wat jij dan noemt uniek landschap, hè? Bijzonder provinciaal landschap. Nou, ja, ik zie het nog steeds helemaal niet hoor, maar oké. Okay. Dan verlies je een klein stukje uniek landschap, wat je dan iets verderop laat beginnen. Dat straatje kan gebruik maken van de faciliteiten van het dorp, dat is juist het hele idee. Dat klopt, maar sommige, laat het zo zeggen, als je hier een straatje bij gaat bouwen voor Zunderdorp, ga je dan ook wel meteen weer, als stel dat je hier 10 woningen bij gaat bouwen, zo groot is Zunderdorp Noord niet. Dus je moet er zeker ook wel gaan nadenken over de voorzieningen, maar je moet ook aan de elektriciteit denken. Maar 10 woningen en daarbij, erbij, wacht heel even. Ja, maar het is toch niet waar wat je zegt, dat je voorzieningen, dat je daar dan aan moet denken, omdat een klein dorpje is, 10 woningen erbij. Doe je dat op tal van andere plaatsen in Nederland, zijn we uit de problemen en dan gaan we de 900.000 wel halen. Hugo de Jonge... Een minister die zich echt snot voor de ogen werkt om dit voor elkaar te krijgen, heeft te maken met mensen zoals jij, die dan hier roepen, ja, sorry minister, maar dat gaan we niet doen. Ja, hoe moet die man het nou doen daar in Den Haag? Ik heb niet gezegd dat we het überhaupt niet gaan doen. Ik heb gezegd dat dit de laatste optie is waar ik naar wil kijken. Maar we zijn wel ongeveer daar beland, hè? Want we gaan het niet halen anders. En er zitten allemaal mensen in woningnood. En dat is bijvoorbeeld ook deels niet waar. Want wij hebben een onderzoek met de provincie Noord-Holland, waaruit gewoon blijkt dat we 2 keer onze woningopgave
binnenstedelijk zouden kunnen oplossen. 900.000 woningen gaan we niet halen. En dat heeft onder meer te maken met politiek gelazer lokaal, waar wij het nu over hebben. Namelijk dat we moeilijk doen over een klein reepje erbij. En ik snap heus wel dat je natuur moet behouden. En ik snap heus wel dat je groen moet behouden. Hè? Dat is helemaal niet, snapt Hugo de Jonge ook. Maar laten we niet elkaar de ogen uitsteken met symboolpolitiek. Namelijk, dit reepje, dat kan er prima bij. Op tal van andere plaatsen van Nederland is Hugo de Jonge uit de shit. Zijn wij met z'n allen uit de shit. En dan is de woningnood opgelost. En ik ben daar een soort van wat zuiniger op. Ik zeg, eerst anderen proberen met andere manieren op te lossen voordat we naar jouw oplossing gaan kijken.